Dit is uw Jelte. En dit binnen zijn maten van de boetenskwalse opvang Humpy Dumpy in Snits. De aanroende weken hebben ze geld samelen voor Serious Request. En Joet is dé dag. Nou, wat gaan jullie straks doen? In de terrein. Waar gaan jullie naartoe? Naar het garagehuis. Om wat daar te doen? Centjes brengen. Bij de BSO en bij het Benedijverblijf dat ernaast zit, hebben ze op een heel bijzondere wijze geld samelen. Want de Heiten en Mem moesten betalen voor dit en dit. Elke keer dat er poept werd, moesten we 1 euro betalen. Maar waar is dat geld thuis voor? Voor de mensen die geen wc hebben. En waarom hebben die geen wc, weet je dat? Omdat ze geen geld hebben. En dat is wel heel zielig, hè? Ja. Op naar Ljouwert. Jelte en zijn maten weten net correct wat ze verwacht zien matten, maar ze weten wel dat het drok is. En drok wie het van de middag wel op het plein. Voor de brievenbus van het glazen huis stiet een wachtrij van 2 uren. Dus dan maar het geld aanbieden voor de camera van de checkbox. Nou, bij elk poepje, bij ons op de BSO en bij de kinderdagverblijf, moest je 1 euro geven. En daarvoor hebben we 200 euro opgehaald. En de kleine kinderen hebben eigenlijk het meeste opgehaald dan de grote. Het geld is inleveren. Maar wat doen die mensen van 3FM er eens mee? Met arme mensen brengen. En wat gaan die daarmee doen? Wc'en kopen. En is dat goed? Ja. Want dat is belangrijk, hè? Ja. En was dit nou zoals je dacht dat het zou zijn? Ja. Missie slagen. Tijd van een feestje.